Ik hoop wat stripboeken op de kop te tikken om straks op de Koningsdag te verkopen. En ze had Els in reden om de winkel in te gaan bij deze faillissementsleeg verkeer. Ik verwacht een hele drukke dag, een hele bijzondere dag, gemengde gevoelens. Omdat je nu voor de laatste periode weer open gaat. Ja, er staat een enorme rij buiten, dus dat is wel weer leuk om te zien. De kwattings beginnen bij 20%. Krijgt vaat in orde van de morgen staan er al enkele honderden mensen voor de door. Babykleding, ja, een beetje alles. De maaiwerkers mogen nog 1 keer schitteren. En dat is net een makkelijke opjefte. Het heeft ook wel iets van een afsluiten. Het afsluiten van het laatste stukje van V&D. En daar ben ik wel blij dat ik daarbij ben. Dat geeft ook wel weer een goed gevoel. Het moment dat Elsen in de Riegen op wachten, de opening. Ja, dat is wel mooi gezegd, maar het heel niet op zijn wijze, maar nog net. Romy Bauma werkt 45 jaar bij de V&D. Ze griep deze kans om nog een laatste keer binnen te zijn. Ja, hier ga ik me altijd werken. En nu kom ik hier en dan denk ik van mensen waar we hem toen wij hem nodig hadden. Ik heb nog steeds net wat oors, dus ik ben druk aan het solliciteren. Ik doe mijn best voor ik ga de moed erin. Maar toch zat ik laatst net al zijn hier van, ik ben bang vanwege de leeftijd dat ik niet meer aan het werk kan. Ik ben 61, ik ga 46 jaar werken. Ja. Nou, hier stier ik dus altijd, op een herenmode. En ze wordt het drokker en drokker. Klanten komen hand te kwad. Nou, wat kleding voor de man. En wat boat is goed alvast voor de jiddy. Is het de moeite waard? Ja, zeker. Het is aardig goedkoop. Het is de laatste keer dat we hier in binnen zijn, hè? Daarna gaat het tegen. Het is echt een gekke huis. Het is waanzinnig druk. Ongelooflijk hoeveel mensen er zijn. Dus eigenlijk, we hadden het een klein beetje verwacht, maar dat het ook echt zo zou zijn. Eigenlijk boven verwachting.